De uitspraken binnen Bachère op de krimp die nu al op de basisschool is, benam snits we het troffen. Het Bogeman College in de stad giet er dan 400 leerlingen op achteruit. Maar ik hoor kwam liekers het Lutger in Smellingerlaan en het Dockinga College in Dongeradiel, maar te rekken horen met volle minder leerlingen. We weten dat de krimp iets is wat ons allemaal te wachten staat. Ik schrik wel van de effecten die dat heeft voor scholen. Dat inderdaad sommige scholen nog maar één conclusie hebben en dat ze het in deze vorm niet redden. Een van de squallen die het nu al naar de takkom sjocht is het Bornego College op het Jereveen. De squallen had nu nog te krijgen met een leerlingengroei, maar ik zij ontkomen net onder krimp. Het zien hier in totaal 262 leerlingen minder is de verwachting. En dat kan grote gevolgen hebben. Nou, je moet ongeveer rekenen dat wij per 10 à 11 leerlingen ongeveer 1 personeelslid in dienst hebben. Of het nou leraar is, directie of onderwijsondersteunend personeel. Dat alles bij elkaar. Ja, dus laten we zeggen 1 leraar per 16 leerlingen. Nou, dat is ongeveer 12 leraren. Nou, dan krijg je zo'n 2 of 3 ondersteuners minder. En ik denk dat we ook stevig in de directie moeten snijden. De VO-raad roept de politiek nou op om nooit te tinken hoe maatregelen. Want op het stuit is het net goed mogelijk om te anticiperen op de krimp. Ja, wat je ziet is dat de regelgeving die er op dit moment is, dat die vooral belemmerend werkt. Tweede is dat er heel veel onduidelijkheid is over beleid. Dus wij weten nu nog heel veel dingen niet die we wel graag zouden willen weten om besluiten op te kunnen nemen. En zoiets als de fusietoets, ja, dat belemmert eigenlijk alleen. Want je mag alleen maar fuseren als je bijna omvalt. Vooruitrend op de ontwikkelings binnen op het Jereveen in Tusken al in gesprek met Oris kwam.